Ja, goedenavond iedereen. Ik, zoek een beetje naar woorden misschien. Maar ja, ik ben natuurlijk vorige week woensdag opgepakt door een arrestatieteam. Voor mij was al meteen volledig onbegrijpelijk waarom dit gebeurde, waarom met een arrestatieteam en waarom ik überhaupt opgepakt werd. Vandaag heb ik mijn dossier gekregen. Mijn dossier ingezien. En zonder dat ik er echt te inhoudelijk in wil gaan, blijkt uit mijn dossier direct dat er niemand is die aangifte tegen mij gedaan heeft. Ze hebben zelfs Rutte mijn zaken voorgelegd. En zelfs Rutte wou geen aangifte tegen me doen. Dus Ja, is echt super bijzonder. Ik kan eigenlijk alleen maar boos worden als ik mijn dossier zie. Geen enkele inhoudelijke aanklacht eigenlijk die erin zit. Onderbouwde aanklacht. Je ziet in dat wat het OM aanlevert, wordt bewust een woordje hier, een woordje daar weggelaten uit de beschrijving van de originele dingen. Waardoor het in één keer er helemaal anders uitziet. Dus het is echt super schandelijk, vind ik zelf, wat er gebeurt. En ik ga daar ook zeker op terugkomen. Maar ik wou toch echt nog even meegeven, wat ik in het begin ook al gezegd heb. Dat de hele zaak tegen mij begonnen is op grond van smaad en laster van Fidère, waar geen enkele onderbouwing in zit. En dat ik 100%, omdat dat gewoon de enigste is in mijn zaak wat kern raakt, die mensen als getuigen moeten oproepen. En ik kan me ook niet voorstellen dat dit verzoek niet gehonoreerd wordt. En als dat, ik kan me wel voorstellen dat het verzoek niet gehonoreerd wordt, maar ik denk dat ze dan ook de hele zaak tegen mij zouden gaan seponeren. Dus dat is een kleine mededeling. En Fidère.